gewoon een rondje geul. Een rondje geul. Ja, hé. Geul, die bedoel maar weer van boven. Maar dan ziet je wel de rivier overgegaan. Ja, zeker. Het kanaal bedoel ze. Kanaal. Ja, het kanaal. De Maas ligt toch, hè? Ja, de Maas ligt. Ja, dankjewel. Ja, Die stroomt er wel. Ja. En wat is Joey? Wat is dat voor een merk? Dat is een mix Alfa van, Romeo. een mix van een herelshond met een mastin. Dat is een berghond, Spaanse berghond. Ja. Ja, dan wordt het verdikt. Alles wat haren op. Ja, dan wordt het Geboren zonder staart. Wordt het verdikt, hè? Weer huurt er weer in? Zie je En weer veel op elkaar werk weer en dan weer weer. Oké, Groot bij groot en klein bij klein. ja. Hey, en waar kent je elkaar van? Wij dames zijn vriendinnen. En we rennen samen, we wandelen samen en we dansen samen. Weer zoepen zat. sporten. En sporten. En ik heb een primeur. We hebben hem metgekregen als voor de eerste keer met kon wandelen. Ja. Doorn is zitten zo niet weggedoken in de jas. Ja, precies. Ja. Maar Oh, close-up, Jos. gelukkig heb je bij de primeur Ja. Nog wel een fijn weer. Ja, ideaal. Lekker zonnetje erbij. Ja, een voorzichtig briesje. Ja, een heel voorzichtig briesje. Heb je- Wie vertrokken vanmorgen? Heb je dat nou bewust gedaan, koffie onderweg, zodat er niet Ja, afziet? ja, zeker. Zeker. Dat er misschien de volgende keer ook naar mij gaat. Ja, ja. Precies. Ja, ja. Hij zei tegen mij, als die dagen weer langs komen zitten, dan wil ik met. Dat is Verburg. Maar jij ziet dus vriendinnen, Ja. al hoe lang? Ja, lang. Ja, zeker 15 jaar. Ja, zeker. Zeker. Ja. Zeker. Ja. En wie ziet je dat geworden? Door het lijndansen. Lijndansen, ja. Ah, Wij staan langs de lijn. ja. En geen kleurt er altijd binnen de lijn zitten. Ja, ik was er al lang Door het voor. lijndansen hebben we ons leren kennen. En een soort, ja, we zijn toevallig eigenlijk allebei uit dezelfde deuren, alleen we wisten het niet, dus zodoende. En ja, en dat is zo gekomen. Waar was het line dansen dan? De Southern Marshals in Bunde. Oké, Maar ze zijn ondertussen niet verroes naar geul. Ja. Ja. Hier op het Geul is het leukste. maar doet je het nog? Jazeker. Ja, nu Oh, even niet meer, omdat het gesloten is. Hè. Ik geniet al zoveel samen. Wandelen, Ja. En rennen. sporten. En sporten. Rennen. En rennen. Ja. Hey, maar is dat inclusief laarsjes, cowboyhoed? Niet? Nee, Oh, het is dus eigenlijk het is wat jou voor u verkeerd zijn, jou voor u denken. Dus het is, Dat is geen nog bestellen moet. het is line dansen en dan denkt iedereen, oh ja, dan kan je woorden op, stevenen aan en jippie. Nee, het is gewoon lekker dansen op moderne muziek, op country muziek. Het is een mix. En je kunt ze gewoon op sneakers of op, sommigen hebben dansschoentjes aan. Je kunt ze ook op laarzen, tuurlijk. Maar we hebben alleen een hoed op als ze van een demo dansen. Dan hebben we wel een hoed op. Ze zijn van de gans oud. Een wedstrijd. Ja, Ja, en als we wedstrijddansen doen, dus we hebben dus een paar mannen die wat wedstrijddansen doen, maar dan zijn het de mannen die hebben een hoed op, de dames niet. Ik vind het verrekte lastig. Ik heb het eens een paar keer gedaan. En op een gegeven moment dan denk ze van, ja, nu gaat het vanzelf. En op een gegeven moment dan raakt ze de tel wel kwijt en dan Ja, maar wist ze verloren. Hè? Je moest iets meer drinken. Kijk vanzelf. Nou, ik kan me herinneren dat ik het ook wel eens geprobeerd heb toen er een paar al achterover had geschud. Maakt geen verschil. Jawel, die make wel. Al bij jou wel. Ja. Weet voor de vloer, hè? de mannen hebben allebei ook een keer metgedaan, als verrassing. Dus, maar als koppeldans, dus daar hebben ze de vrouw liever verrast. Dat was best wel grappig. Het ging goed. Geoefend, hè? Ja? Ja. Wat is die Dat te waren mogen? dus die afspraakjes wat ze houden van ik moet overwerken of ik moet toch nog gaan ophalen. Wat we dus allemaal niet wisten. Maar dat was dus stiekem het oefenen onderheen. Stelletjes stiekem was. Ja. Maar wel leuk. Hey, maar wie leuk is dat als jij al 15 jaar vriendinnen ziet, dat die mannen het ook goed met elkaar kunnen vinden. Nou, dat is pas in die jaar. Oh, de eerste 14 jaar. Wist we het nog niet van nee. Nee, maar wel leuk. Maar had je het nog bij koffie? Of, ja? Ja. Zeker. Ja.
Toch heeft Laat ge- is het. Te vreugd. Ja, het is net 12 uur geweest, half Ja, 1. te veel. Hallo, daar kunnen we nog een uur gelopen. Hey, hoe ziet je de kerst doorgekomen? Goed, Goed? heerlijk. Ja. Heerlijk. Alleen een beetje Onze rustiger, hè? keukenprinsesje heeft voortreffelijk werk geleverd. Oh ja? Alleen hebben we de helft van de familie Bek is open, niet mag kunnen ik- komen omdat ze corona hadden. Dus dat is wel jammer. Ja, dat ging nog wel aan het hart. Ja, Ja, zeker, zeker. absoluut. Ja, dat is natuurlijk niet leuk, hè? Want wie duidt dat dan? Wie mag er wel komen en wie niet? Ja, de zoon is alleen gekomen met de vrouw en de kinderen. En mijn dochter die kost er niet komen, omdat ze dus corona houdt. En ja, veiligheid voor alles, hè. Dus we moeten dat toch maar een weekje nog uitstellen, hè. Dan- Maar hoe is het nou met haar? goed? Ja? Goed, ja, is weer... Milde klachten? Ja, ze had maar milde klachten, inderdaad. Ja. Dus Nou. we hopen dat dit weekend weer in te halen. Dat, ja. Ja, maar dan zit ze ook nog met die stomme quarantaine, hè? Want dat, Ja. als ze alles bij elkaar optelt. Ja, dat is Ja. niet leuk, dat is niet leuk. Nee. En wie heb je het gedaan? Ook gesplitst, hè. We hebben 4 kinderen, hè. Dus we hebben het allemaal aanhangen. Dus dan zijn we al met z'n tienen. Dus dat gaat dus niet. Dus we hebben het gesplitst. Dus we hebben dus nu aanstaande woensdag, hebben we de 3e kerstdag erbij. Dan komt de dochter. Ja, dat is allemaal moeten, hè. Dus dat is best met te veel man. En dat wil toch niet. Dat wil toch niet dat iedereen dan een risico gaat lopen of gaan wie voor. Dus we Nee. moeten we zo aan de regels houden. Je ziet over het algemeen brave burgers. Ja, bij die manier twijfel ik nog een beetje. Is dat een goed traag, hoor? En dan begint de 14 jaar door. Nee. Maar we wel, ondanks alles, wel gezellig. Ja, We moesten er het van maken. ja. Gezelligheid moesten we toch zelf maken. Is ook zo. Geen grote veranderingen ondergaan gedurende de pandemie met werk of Facelift of zo. Hoor. facelift? Nou, dat hoeft bij een pandemie niet, want er zit stokmeester toe. Nee, gelukkig niet. Nee. Gelukkig niet. Nee, Ja. maar wel. Ik heb, Van de week zijn we allemaal geprikt, hè. Ja. Piet Mac, hartstikke druk. Goh. Ja, ik ken er nog een, die sterker nog. Hé jong, vanmorgen Maar, Ah. oké. Ja, dat is ook vanmorgen Ja. geweest. Ik ben ook naar de spuiterij geweest. moest ik ook nog mee hem zijn handje vast te houden. Oh. Dat er niet van de. Ja. Hè? Ja. Maar het is goed gegaan, jong. Ik ben trots op je. Ja. Ook nog de spuiterij geweest. Ja, ook naar de spuiterij geweest, ja. Dus dan ziet je echt wel We, zijn mensen die. allemaal, we hebben allemaal Dat spreek ik gehad. helemaal gemoderniseerd. Is er iemand die het gehad heeft ook? Nee. Gelukkig niet. Gelukkig niet, Nee, nee. nee. Nee, alleen. Ik zou het niet willen hebben. Of iemand in de kennissenkring die het huwelijkswoord te pakken heeft gehad? Ah, vorig jaar. Ja, vorig jaar heb ik het in het begin, hè. Kun je dat pas uitkoken? Toen het pas uitgebroken is, kwam er 99,9% zeker dat ik corona had. Alleen er wordt toen geen mogelijkheid om te testen. Ja, dan Omdat, heeft de dokter gezegd van je moest thuis blijven, hè. Ja, het zijn 4 zware weken geweest. 4 weken. Ja. Zwaar vermoeid. En daarna was het weer enigszins de oude. Enigszins, dan maar zeggen 74%. Oké, maar inmiddels weer 100. 80%. Merk je het er nu nog steeds? Ja? Ja, ja. Vermoeidheid. En met zo'n wandeling dan? Ja, dat is de eerste keer weer. Dat vind ik knap. Hè? Ja, dat is ook knap. Het is bijna 4 kilometer, dus dat is... en even toe zijn we nog een kilometer erop zitten, dus we hebben 5 kilometer gelopen en dat is best knap. Maar je zit toch met een auto hier. Ja. Je kent van mij rijden op de trek ook. Ja, op de terug. Dus, dus dat is best wel knap dat er dat nu kent. Afkloppen. Hè? Ja, zeker. En dan die laatste 20% die komen dan hopelijk nog. Hopen we nog dat we terug kunnen, ja. Ik wens ook een hele fijne voortzetting van de wandeling. Wat denk je zelf? God je nog een keer mee? Of, Zo lekkere koffie krijg je zeker wel, hè? Ja, absoluut, ja. Dat Ja. staat op beeld, Ja. hè? Denk dat. Dus niet meer Ja, terug. nee, ik moet dus nu heel voorzichtig zijn met mijn uitspraak. Ja, dat ook.
Maar het is ook misschien goed om het weer een beetje op te bouwen. zo'n Zeker conditie. weten. Zeker weten, ja. Dus je kunt de koffie aangooien. Ja, absoluut. absoluut.